Ja, dames en heren, welkom bij Shocker Reporter TV. We zijn vandaag op de gast bij de voetbalvereniging SVV op het prachtige sportpark Molenburg. Waar vandaag toch wel de belangrijke wedstrijd wordt gespeeld tussen SVV en Dreksstreek. SVV kan de titel pakken in de tweede klasse. Bij een overwinning is die zeker en anders zijn ze weer afhankelijk wat Rode Boys tegen Zwerven doet. Ja, en Dreksstreek heeft nog de punten nodig om de na-competitie te ontlopen. Dus die zullen er vanmiddag ook alles aan doen om de punten mee naar Papendrecht te nemen. Maar zoals u gewend bent, gaan we eerst weer praten met de belangrijkste mensen van vandaag. En dat zijn de pupillen van de week. Ik heb er zelfs twee en leukst is, het zijn nog twee dames ook. Ze zullen zij zichzelf even aan u voorstellen. Ik begin aan de rechterkant. Zeg jij je naam maar even. Ik ben Elisa. Elisa, en jij bent? Ik ben Vienna. Vienna. Vienna en Elisa, prachtige naam allebei, hè? Zeg, wat Elisa, hè, was het, ja. Wat vind jij zo leuk aan het voetballen? Dat ik gewoon mezelf kan zijn en het is gewoon leuk gewoon met de bal te bewegen. Ja, vandaag niet gevoetbald zeker? Jawel. Wat heb je gedaan? Verloren. Ach, dat hoort er ook bij. En in welke positie speel je in het elftal? Spits. Spits, kijk eens, dat is wel mooi. Dan ga ik even naar Vivienne. En jij, wat vind jij zo leuk het voetballen? Het is gezellig en het is gewoon leuk om een beetje met de bal te dribbelen en zo. En het is altijd gezellig. Oh, dat is wel leuk. En heb jij vandaag nog gevoetbald? Nee. Nee, vandaag was je vrij. Ja. En trainen, vind je trainen ook leuk? Ja. Ja. Wat vind je het leukste onderdeel van trainen? Partijen. Kijk, dat vond ik vroeger ook altijd het leukste. Dat is mooi, hè? Kijk, dan ga ik ook even bij je. En wat vind jij het leukste onderdeel van trainen? Partijen. Ook partijen, hè? En school gaan. Wat zegt u? En school gaan. Hoe vind jij school gaan? Goed. Ja? Vind je het ook wel leuk? Ja. Ja? Ja. Dus vind je het niet erg dat er veel vrije tijd in gaat zitten? Wat zei u? Vind je het niet erg dat er veel vrije tijd in zit en naar school gaan? Daar blijft er weinig tijd over om te spelen. Nee, dat komt echt goed. Ja, oké. En weet je misschien ook waar je later wil worden? Nee, ik weet nog niet wat ik later wil worden. Geen hoor, je bent nog jong zat, hè? Ja. En jij, wat vind jij van school gaan? Goed. Ja, vind je het ook leuk? En Soms, ja, niet altijd. Ja. Ik zit net tegen aan de dame aan mijn rechterkant van ja, dan gaat ze voor vrije tijd te zitten, blijft er weinig tijd over om te spelen, hè? Nou, ik heb meestal best nog wel vrije tijd over als ik mijn huiswerk af heb, dus. Oh, heb je nog meer hobby's dan voetballen? Ja, ik teken soms. Oh, dat is leuk. En jij weet zeker ook nog niet waar je later wil worden? Nee, nog niet. Nee? En ga je wel eens meer bij het eerste kijken? Ja, soms, af en toe wel. Ja, oh, dus jij vindt het wel leuk. Heb je ook nog een favoriete speler? Ik vind ze allemaal wel goed. Kijk, dat vind ik netjes vrij. Ga jij wel eens bij de eerste kijken? Soms. Soms? Heb jij een favoriete speler? Ja, Monier. Ja, Monier. Die maakt dan wel eens een doelpuntje, hè? Ja, zeker. Dat dacht ik ook, hè? Kijk, en wat wil je later? Ik zei wel, je weet nog niet waar je gaat worden. Maar wil je ook misschien in de dames heen of zo komen? Wie weet, oké. Of nog hoger op. Wie weet, we zijn ja. Het team. Hey, welke positie speel je in het team? Spits. Spits. En heb je al veel gescoord? Ja. Kijk, dat is keurig. En welke positie speel jij in het team? Ik speel rechts voorin. Rechts voorin. En heb jij ook al eens gescoord? Ja. Ja? Oh, dus dat gaat fantastisch. Ja, nou, we vanmiddag hier een belangrijke wedstrijd, hè? Ja. Dat weten jullie. Wie denk jij dat er gaat winnen? Ik hoop SVW, maar we zullen het zien. Nee? En met hoeveel denk jij? Of hoop jij? Misschien 3-1 zou wel mooi zijn. Ja, dat dacht ik ook. En jij, wat denk jij wie er gaat winnen vandaag? SVW. Met hoeveel? 3-0. 3-0. Oh, je bent nog optimistischer dan je vriendin Nina. Nou, als we zo winnen vandaag, hebben jullie een goede dag, of niet? Ja. Ja? Ja? Oké, ik wil jullie allebei bedanken. En ga lekker even mee warm lopen, hè? Ja. Oké, bedankt, hè? Dank je.